de lof weer eens vleeg. Maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg. De roen een beer op Skiermon zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Jannie is ziek. Wat een klap, joh, dat juster niet. Doet Ulbe, doet er naar Jannie zo, want ze ziek weer. Samen zijn hollets in die beemhoor vlieg. Hij voelt naar onderen op een groen. En doe, zich sterren. Wat verdorie. En daarna net volle meer, want zijn bril wie hem van de holle vlaai. Ik zocht niet zonder mijn bril. Laat staan dat ik mijn bril zocht. Oh, wat had ik een pinoholle. Ah, een goeie dag. Je hebben daar een akelig ongeval gehad met die BMW. Hé? Waar zou dat wezen? Ulbe jet de stem goed, maar hij zucht net wat hij bij het. Ja, nou, correct bedoel ik. Een vreselijk ongeval. Alles doch mij zeer. Maar niet berutsen, ja? Alleen nog, ik zoer naar Jannie de Poes op huis bezitten. En hoe ben ik mijn bril kwijt? Zorg jongen mag lezen, want zonder bril zorg ik niet, joh. Zei Ulbe, in de stem. Bril. Nee, die zorg ik net. Ik zorg geen bril. Maar ik ben de vervangende huisdokter. En als ik nou eens even naar Jannie de Poes keer van jou, dan is dat in elk geval het beste. Denk je echt net? Maar dan wil ik wel graag even jouw horloge mee hebben. En jouw tas. Anders kom ik misschien te laat en heb ik niet bij mij om de patiënt te helpen. Zei de stem. Dit ijs een akster is. Wat wij zelfs wel zeggen, maar Ulbe niet. Ulbe is ochsablied. Geweldig. Dat is heel mooi, want ze is slim ziek. Hier is mijn tas, mijn alles erin en mijn klokje. Neem dat ik maar mee. Oké, dan ga ik voort. Want, letter, 7 maar 6. Als de akster voort is, vindt Wieke Vrotmoes Ulbe onder de been. Ulbe? Ulbe? Wat is het pad, Ulbe? Wat zuster uit? Nou ja, correct. Ik ben van de beem op vlein, hè. Maar, je toch mijn bril misschien echt lezen? De vervangende huisdokter komt net vinden dat hij ze wel in de bosjes lezen. Nou, hij loopt ons vlak voor die voet neer. Mooie dokter wie dat. En als Ulbe zijn bril weer op had, rennen ze naar het huis van Bebulu. Nou, gelukkig is die dokter naar Jannie de Poes. Mijn tas en horloges, joh. Want de tijd had geen skoft. Wieke vertrouwt het net heel. Ik weet het net, Ulbe. Bist er wel wist van? Dat er nou Jannie wist had? Nou ja, wis. Maar je moet jouw collega's toch eens wat vertrouwen janken, hè? Daar rent Bebulu haar al te meten. En Sjurres? Jannie is ook alweer op voeten. Ah, mooi. Mijn collega had goed werk, die is ik. De patiënt is alweer op voeten. Fijn. Maar ik dan nou mijn tas en mijn horloge weer waarom hebben? Er zijn nog meer patiënten die het mij nodig hebben. Verbjusteren. Zucht Bebulu naar Ulbe. Collega? Tas en horloge?
Maar Ulbe, we haasten door. Tja, snap Sto het al? Nou, waar gaat het door? Ik ga even wat verkeerd zitten. Meer net. Mooi maar, daar haast het al. Versje? En voorast lekker sliepen.